Daarachter volgt Axel Cartouche en dan de rest van het veld. Kijk even naar de hekkensluiters, dat zijn Arianne Spendik en Ada Wielinga. Maar ze liggen redelijk bij elkaar als de paarden de rechte lijn overzijde ingaan. De eerste kilometer ging in 1:18.6. En Robin Bakker zit heel makkelijk, hij kijkt opzij. Hij spiedt of er iets aankomt, maar er komt niks aan. De enige die naar voren komt is zijn werkgever Rob de Vlieger met Actie. En die schuift door naar de tweede plaats. Actie nu gedeeld tweede, samen met Amalia Beemten. Nu uit het achterveld wel een paard dat naar voren gaat. En dat is Arianne Spendik. Arianne Spendik gaat 3/4 naar voren, maakt wel degelijk progressie en komt uit op een 3/4 plaats. En zo gaan de paarden op weg naar de laatste bocht. Die hebben ze inmiddels bereikt met Alou van Kamstra aan de leiding. En die is halverwege de laatste bocht. Alou van Kamstra voor Actie. Daarachter aan de relingzijde gaat nog altijd makkelijk mee Amalia Beemt. Dan de Good Girl Volo. En helemaal aan de buitenzijde Arianne Spendik. En zo zijn ze in de laatste rechte lijn. In die laatste rechte lijn waar Alou van Kamstra... echt aan de bak zal moeten, want ze komen dichterbij. Alou van Kamstra, Actie. En daar komt aan de buitenkant Amico Toscana. En die gaat heel hard aan de buitenkant. Maar het is heel makkelijk Alou van Kamstra met een lengte. Tweede Amico Toscana, derde Amalia Beemte. Vierde wordt Actie.